paar dagen geleden waren we in Matare in de Slappenwijk. We waren op het project van Compassion en daar was Pastor Joel. En op een bepaald moment zei hij, it is right now. En wat hij bedoelde was dat op dit moment dat wij daar zaten, in de Slappenwijk, misbruik is. De meisjes die 10 jaar zijn, die worden al moeder. En hij zei, ze kunnen soms 5 husbands hebben. Het is een verschrikkelijke plek. En daar op die plek staat het project van Compassion. Een plek van hoop. Een plek van nieuw leven. Een plek waar, toen ik daar langs liep, echt het idee had. Hier stroomt levend water zo de hele Slappenwijk in.